Wat gaat dat betekenen? Volgens mij gaan we dadelijk een beetje naar de hel toe. O jee. O jee. Maar ja, dan blijft nog altijd dat probleem van die kist onopgelost, hè? Dat met dat sterke. Dat met dat sterkje. Is dat opgelost? Nee, daar kunnen we misschien wel weer achter komen nu, hè? Als die ketelaars, als die voorbij komen. Ja, want dat had je natuurlijk wel gerooid. De ketelaars doet stijl. Ja, ja. 111 jaar oud. Joekskapel, de ketelaar is inmiddels 11 jaar oud. Want volgens mij is het spandoek 1 jaar te oud. Want we zijn op van 1991. Ja, ja. We zijn 1 jaar verder. Maar ja, dat is ook weer vorig jaar geen optocht. Hebben ze zo'n mooi spandoek gemaakt. Ja, maar dan hadden ze nog die 1 even kunnen overschilderen. Dat geeft toch pick-up letters, hè? Oh ja, oh ja. Hij is weer opgebouwd nadat de afgebrand was, als ik mijn informatie goed is. Ja, Het Steiler gerechtsgebouw. En nu had het gerechtshof. het gerechtshof, ja. Daar hebben ze normaal gesproken het ketelgerecht. En Maar zo te Hans- zien gaat er vandaag niet meer de ketel in. Want ze zitten allemaal rustig achter de borrel. Hans Schouwenberg, de ex-vorst Lucifer, die zit er ook weer in. Die zit er weer bij. Ja, Die is hoe weer komt die vanavond? teruggekeerd. Uit die kist. De grote duvelswagen komt er inmiddels aan. Prachtig ziet het er weer uit. En roken uit er weer. Oh. Volgens mij hebben ze er goed nog wat turf in geduwd. Of in een hoop van die duveltjes opgestoken. Dat kan natuurlijk ook. Gisteravond is pas bekend geworden wie nu vorst Lucifer is. En nu staat er dan Kees van Hintem bovenop op de grote duvelswagen. Was gisteren ook live op de radio. En kijk eens, de duveltjes hebben wel een stertje. Ik weet niet of de cameraman er nog een keer bij kan komen, maar ik zie wel degelijk een stertje. Duveltjes hebben een stertje. Ja. Maar we zien alweer wie hier. Nee, nog niet. We zien nog Kees van Hintem nog een keer op één.